De stelling van de week is terug. Vandaag, het is de warmste zomer ooit gemeten. Het klimaat verandert op de markt in Oostburg. Ik denk wel dat dit met de klimaatverandering te maken heeft. Wat betreft de hitte in ieder geval die we meemaken. Want zoals we net zelf ook al zei, ik heb het ook nog nooit meegemaakt. Dat het zo warm is. Je zou bijna niet heel onderuit kunnen komen door aan te geven dat het klimaat toch wel degelijk verandert. Door het een en ander. Helaas, ja. Maar ik denk toch dat we dat met z'n allen voor elkaar hebben gekregen. Door te veel met verbrandingsmotoren, te veel vlees te eten. Ik denk toch dat we iets moeten veranderen. Maar ja, niemand voelt zich natuurlijk persoonlijk op aangesproken om dat te veranderen. In Nederland genieten we van het mooie weer. Jawel, maar extremen die nu denk ik steeds meer voorkomen, zijn misschien niet zo goed voor de wereld. In Griekenland, waar ze eerst in brand stonden en nou wegspoelen. Ja, ik denk niet dat dat de stabiliteit van de wereld ten goede komt. Duidelijk. Dank u wel, meneer. Alsjeblieft. Ja, dat klopt. En ik denk dat het nog steeds verandert. Want het wordt nou steeds al warmer. Ik heb eigenlijk nog, ja, deze zomer is nou ook weer al warm. Het blijft mij eigenlijk maar duren. Ja. Dus, ja, het is wel lekker dat het zulke weer is, maar van mij hoeft het niet zo warm te zijn als vandaag. Het klopt dat het klimaat verandert. Maar als we allemaal zeggen we moeten er iets aan doen, moeten we het ook gewoon doen. Dat was het weer voor deze week. Iedereen was het ermee eens, het klimaat verandert echt. Het is dan ook niet voor niks de warmste zomer ooit gemeten. Tot volgende week.